was het introdeuntje. Ja, dat ken ik. Dr. Annette Schoot-Uiterkamp, hartelijk welkom bij de podcast. Ja, wat ontzettend fijn dat je erbij kan zijn. Voor de mensen die jou nog niet kennen, zou je eventjes wat kunnen vertellen over je achtergrond en ook hoe dat je begonnen bent aan je promotieonderzoek? Ja. Ik ben Annette Schoot-Uiterkamp. Ik ben geboren in Zwolle-Kerspel. Dat ligt in Salland, dicht bij Zwolle. Ik heb daar in Zwolle mijn gymnasium gedaan en daarna sociaal-economische geschiedenis gestudeerd in Nijmegen. De bedoeling was om te gaan lesgeven, maar dat werd geen groot succes. Ik heb een blauwe maandag dat gedaan in Ede, maar daar had ik al gauw school genoeg van. En toen ben ik me gaan omscholen tot wetenschappelijk bibliothecaris. Het was een postdoctorale opleiding aan de UvA in Amsterdam. Daardoor heb ik wat projectbaantjes gekregen, maar midden jaren 80 hield dat op. Dat was een grote werkeloosheid en dus ik ben een paar jaar werkeloos geweest. Maar uiteindelijk in 1990 kreeg ik een baan als bibliothecaris hier in de in de opleiding tolk-vertaler in Maastricht. Dat was een hbo-opleiding en dat was een ontzettend leuke opleiding. Was pas een paar jaar gestart, allemaal nieuwe docenten. En ik mocht daar de hele bibliotheek weer opnieuw gaan inrichten. Dus het was echt heel leuk. Maar na verloop van tijd, eerst was het een zelfstandige Rijkshogeschool. Toen gingen ze fuseren met de Rijkshogeschool Maastricht. De hotelschool erbij. Toen gingen ze weer fuseren. Uiteindelijk werd dat de Hogeschool Zuid. Of Zuidhogeschool, hoe dat heette. En doordat het een schaalvergroting kreeg. Wij moesten ook uit de binnenstad weg. Wij moesten samen met de pedagogische hulpverlening, de bibliotheekacademie en de PABO, dus de lerarenopleiding, werd het één bibliotheek, maar wij sneeuwden eigenlijk een beetje onder. Ik vond het niet echt leuk. Je moest vooral oppassen dat de studenten niet aten en dronken in de studiezaal. Nou ja, dus ik denk, dat wil ik niet. En toen ben ik weer gaan solliciteren en toen op mijn 51ste kreeg ik dus een nieuwe baan aan de Jan van Eyck Academie. En dat was een kunstacademie, een postdoctorale kunstacademie. En dat was eigenlijk weer een hele nieuwe start. Ik moest weer van vooraf aan beginnen. Ik wist alleen maar algemene ontwikkelingen over kunst. Maar goed, ik mocht daar ook, het was een hele verwaarloosde bibliotheek. Mocht ik helemaal weer opnieuw gaan inrichten. Ik kreeg nieuw meubilair. Nou, was ook weer fantastisch. Elke 2 jaar weer nieuwe onderzoekers noemden ze, of deelnemers. En dat was ontzettend leuk. En dat heb ik tot mijn pensioen gedaan. En een beetje voor mijn beeldvorming, iemand die bezig is met wetenschappelijke bibliotheek is natuurlijk niet hetzelfde profiel als een gewoon bibliothecaris. Nee. Wat is het wetenschappelijke component daar net in? Meer de opleiding waar je aan verbonden bent. En daardoor krijg je dus andere boeken dan zeg maar een openbare bibliotheek waar Jan, Piet en Klaas boeken kan komen lenen. Ik weet dus echt niks van jeugdboeken of wat dan ook af. Ja. Maar ik weet wel hoe ik een boek moet rubriceren, hoe ik de boekenkasten moet inrichten, hoe ik titelbeschrijving moet doen. En ik mocht ook overal zelf de boeken aanschaffen. Dus je moet ook iets van collectiebeheer, collectiebeheer, financiën, nou alles. En dan na die lange loopbaan in de bibliotheken was het eindelijk tijd om zelf onderzoek te doen. Ja. Hoe is dat begonnen, dat hele verhaal achter jouw promotietraject? Want voor de luisteraar, je bent begonnen als wat wij noemen een buitenpromovenda. Ja. Dat zijn meestal mensen die ofwel naast hun bestaande baan een promotietraject doen, ofwel, en dat gebeurt vaker bij geschiedenis, mensen die na hun pensioen eigenlijk aan een promotietraject beginnen. Nou, het was zo. Ik was dus helemaal in dat bibliotheekvak. Daar kon ik moeilijk iets bij doen. Dat was gewoon, het was fulltime werk. En mijn man is ook historicus en die deed allerlei onderzoeken. En soms in vakanties ging ik mee. Hij is wel eens een paar weken in Berlijn geweest en in Cambridge. En dan vond ik wel leuk om mee te gaan, om hem te helpen met zijn onderzoek. Ik deed dan bibliografisch onderzoek, maakte foto's, nou allemaal dienstverlenend, maar heel leuk. En toen dacht ik, dat is toch wel erg leuk om zelf onderzoek te gaan doen. Maar dat kon dus niet. En toen had ik me voorgenomen, zo gauw ik met pensioen ben, ga ik dat doen.
En gewoon een artikeltje. Voor een artikeltje leek me leuk, want mijn doctoraalscriptie en mijn kandidaatscriptie, die waren ook ooit gepubliceerd. Dus ik kon wel schrijven, maar ik kwam er gewoon niet aan toe. Ja. En dus ik dacht, dat is leuk voor na mijn pensioen. Bij het afscheid heb ik allemaal geld gevraagd voor een nieuwe laptop. Dus ik was helemaal... Ik denk, nu ga ik beginnen. Maar ja, het eerste jaar heb je zoveel dingen. Opruimen, nou, noem maar op, keuken verbouwen. En dus na 1 jaar toen dacht ik, en het is nu of nooit. Ja. Maar het punt was, ik had geen onderwerp. En dat is natuurlijk wel belangrijk. Je moet weten wat je wilt gaan onderzoeken. Wat ik wel wist was, ik ga niet verder waar mijn doctoraal was geëindigd. Het ging over armoede en armenzorg in Zwolle. Dan zou ik weer naar Zwolle moeten reizen. Nou, dat is vanuit Maastricht niet te doen. En dus ik dacht, ik moet een Limburgs onderwerp hebben op fietsafstand. En dan hier in Maastricht heb je het Historisch Centrum en het Sociaal Historisch Centrum. Ik kende mensen van het Sociaal Historisch Centrum. En ik dacht, daar ga ik gewoon eens praten. Er zijn altijd, archivarissen hebben altijd onderwerpen. En dat bleek dus ook zo. Er kwamen allerlei onderwerpen voorbij. Onder andere over de Boerenbond, maar daar had ik zelf niet zo zin in. En toen kwam dit onderwerp voorbij. Daar was Willy Brood al ooit eens mee begonnen. Ja. De werkstelling in de mijnen van politieke gevangenen. En toen dacht ik, ja, interessant onderwerp, maar is dat iets voor mij? Want ik heb sociaal-economische geschiedenis gedaan en geen politieke geschiedenis. En ja, waar zit dat sociale aspect in? Wil ik wel iets met foute Nederlanders? Nou ja, goed, de begrijpelijke... Ja, het moet je wel pakken natuurlijk. Ja. En ja, ik weet niets van Limburg, ik weet niets van mijnen. En ik wist dus ook niks over de oorlog. Dus het is gewoon met niks beginnen. Maar iemand had al eens een keer een dossiertje samengesteld met, om daar eens wat naar te kijken. Mm-hmm. En toen hebben ze mij dat dossiertje gegeven en er zaten kopieën in en alles. En toen dacht ik, het is toch eigenlijk ook wel hartstikke leuk. Het is gewoon een leuk klein onderwerpje, leuk voor een artikel. Dus in september heb ik dat allemaal begonnen. En half oktober ben ik naar het archief gegaan. En over welk jaar hebben we het dan? 2016. 2016. September 2016, het beginsel van nu ga ik doen, of het gaat nooit. Oktober 2016, half oktober, zat ik in het archief. Ik heb mijn broodtrommeltje meegenomen en denk, nu gaat het beginnen. Nou, en zo is het ook geboren. Ik vond het geweldig, want archiefonderzoek is zo ontzettend leuk. Dat jij als eerste dingen ziet. En ja, dat papier, het was heel leuk. Het was niks gedigitaliseerd. Hè. Dat vind ik natuurlijk ook heel leuk. Dat je gewoon zelf de documenten, dat je zelf die map openmaakt. En, nou ja, dus dat was, ja, het was direct heel leuk. Het punt was alleen, de mijnen waren in 1945 onder beheer gesteld van de overheid. En daar was een groot archief van. Dat archief lag hier in het Rijkse archief. Ik zat er eigenlijk letterlijk boven. Maar daar moest je toestemming voor hebben. Ja. En dat archief was een onderdeel van het DSM-archief. Ja. En nou, dus ze zeiden direct hier in de studiezaal, dat moet je direct nu gaan aanvragen, want dat is nog wel een gedoe. Mm-hmm. Nou, dat heb ik dus direct gedaan en dat duurde en dat duurde. En intussen was ik wel bezig met het archief van het militair gezag. Ja. Waar ook, over het begin natuurlijk. En dat was ook al heel leuk. En maar wachten. En het lukte niet. Het heeft uiteindelijk 2 jaar geduurd voordat, ja, ook met brieven van Ad Knotter erbij, toezeggingen, we wouden praten, ze wouden mij nog niet eens ontvangen, ze wouden gewoon helemaal niets. Ja, ja. En nou ja, dat leidde tot een brief van de advocaat van DSM, dat ze om privacyredenen mij geen toestemming wouden geven tot het archief. Ja. En dat was het. Ja. Nou ja, dus dat was wel een teleurstelling. Maar ik had inmiddels wel ontdekt dat hier dus een archief was van het Sociaal Historisch Centrum, van de Willem Sophia. En al zoekend wist ik dat dat de eerste mijn was waar mensen waren te werk gesteld. Okay. En het grote voordeel was dat archief hoefde je van niemand toestemming te vragen. Dus ik mocht er gewoon in.
Het nadeel was dat het niet geïnventariseerd was. Ja. Er was een soort plaatsingslijst. Nou, en daar ben ik mee begonnen, met die plaatsingslijst. En dan krijg je dus van alles en nog wat, behalve de stukken die volgens die plaatsingslijst erin zouden zitten. En dat was dus echt soms wel eens vervelend, zeker voor de mensen in de studiezaal. Dan vroeg ik weer een nummer aan en dan wist ik meteen, ik deed het open, een stamboek uit 1913, nou, niet van toepassing, mochten ze het weer terugbrengen. Nou, op een gegeven moment toen zeiden ze, ja, wat is dit? Kun je niet wat... toen mocht ik gelukkig even mee, dat was tegen alle regels in, dat ik zei, nou, die kon ik zo al zien aan het formaat, dat is allemaal ouder, dat hoef ik niet te zien. En toen wist ik beter wat ik... En toen ben ik gewoon systematisch elke doos van nummertje 1 tot zoveel ben ik gaan opvragen. Ja. En ja, dat was een ontzettend groot geluk dat ik op een gegeven moment dus een register vond met namen van tewerkgestelden. Dus toen wist ik vanaf het begin van 25 augustus 1945 tot daarna. En dat was gewoon een hele, dat was de sensatie. Ik had een behoorlijk archiefstuk gevonden waar ik ook iets mee kon doen. Ja. Daar heb ik een database mee gevuld en daar kon ik dus het op maken. Wat voor soort mensen er zaten, de leeftijden, nou, waar ze vandaan kwamen, noem maar op. Nou, dat was geweldig. Het toont heel mooi aan hoe dat je als historicus altijd wel een beetje bent overgeleverd aan de genade van enerzijds de stukken en anderzijds ook de archiefvormers. Ja. AVG, privacywetgeving en dergelijke maken het soms heel moeilijk en soms zijn er net iets te veel hindernissen om echt belangrijke historische vraagstukken toch op te lossen, terwijl het er toch een groot maatschappelijk belang is om dat eigenlijk gewoon mogelijk te moeten maken. En tegelijkertijd, zelfs in die archieven die toegankelijk zijn, weet je op voorhand eigenlijk niet wat je allemaal gaat aantreffen. Nee. Soms zijn ze geïnventariseerd en heb je een beter overzicht. Maar zelfs als ze volledig geïnventariseerd zijn, weet je nog niet exact wat er in een bepaald stuk, in een bepaalde doos. En wat je beschrijft, die historische sensatie of historische ervaring, ik denk dat dat iets is wat heel veel historici, zowel professioneel als amateurhistorici, toch een beetje drijft. Hè? Het idee dat je een document voor het eerst vast hebt sinds het is opgesteld, of een van de weinigen bent die het gezien heeft, of iets nieuws ontdekt in een document dat al door veel mensen bekeken is. Ik denk dat dat iets heel, heel krachtig is. En dat zijn zeker lichtpuntjes om binnen een heel veel eisend onderzoek, om je telkens toch een beetje verder in de goede richting te duwen. Je bent er eigenlijk aan begonnen met het idee van, ik ga een artikel schrijven. Ja. Dat is heel snel veel meer geworden dan alleen maar een artikel. Ja, nou het eerste artikel, dat was dus Stutters en... Nee, hoe heet het nou? Even in de inhoudsopgave kijken van jaarboek 2017. Voorlopig in alle stilte, tewerkstelling van politieke gevangenen in de mijn Willem Sophia te Spekholzerheide. Dat was dus, omdat dat was de eerste fonds. En ik was dus in 2016 begonnen. Een goede jaar later. En een goede jaar later was dit artikel er. Nou, dat was ook heel bijzonder, omdat eerst was het afgewezen, niet omdat het niet goed was, maar ze hadden iemand anders hadden ze al toegezegd. En die is uiteindelijk weer teruggetrokken. En toen moest ik binnen een maand het aanleveren en toen werd het meteen, dat was geweldig. En dan begon het daarvan, heeft Ad Knotter toegezegd, wil je er geen proefschrift van maken? Ja. En toen dacht ik, dit was zo ontzettend leuk en ik vind het leuk om te doen, why not? Dat is een beetje de vaste modus operandi van Ad. Ja. Heb ik begrepen. Hij voelt eerst het water af. Hij laat mensen eerst 1 artikel schrijven. En als dat goed genoeg is, dan komt hij meestal met het voorstel van, zit hier niet meer in. Ja. Nou, en dat was dus, ik had inmiddels al heel wat meer onderzoek gedaan, dus die database opgezet. En dat heeft tot het tweede artikel geleid. In het jaarboek daarna, 2018. In het jaarboek daarna, Stutterhouwer Vliegenier, sociaal professioneel profiel van tewerkgestelden in de Willem Sophia 1945-46. Het waren eigenlijk allemaal bouwblokjes, hè, voor wat uiteindelijk dat doctoraat zou worden. En dus die 2 had ik het en ik had er nog meer artikelen uit kunnen maken, maar ik vond zelf leuker een boek. Mm-hmm. Ik wou graag een boek. Ja. En dan konden deze 2 artikelen daar dus mooi in opgenomen worden. En dat is ook gebeurd, alleen in een andere vorm, maar ze zijn
de inhoud, als je deze 2 artikelen, komt het wel bekend voor. Ja. En dit is het boek ook waar het over gaat. Hè. De camera staat erop, dus de mensen die dit bekijken kunnen het meteen zien. Kolen en Kampen. Dat is eigenlijk jouw proefschrift dat dan herwerkt is om als publieksuitgave bij de Maaslandse Monografieën te verschijnen. Ik ga het rustig terug neerzetten. Het is best een zwaar boek. Ja. Waarom een boek? Was dat gewoon voor de vorm, omdat je zo lang in de bibliotheekwezen had gezeten? Of had je het idee... misschien wel. Ik heb er eigenlijk... het leek mij leuker. Ik vind vaker op artikelen promoveren, dat is natuurlijk leuk. En dat is vooral bij de wiskunde, natuurkunde en medicijnen is dat heel vanzelfsprekend. Ja. Maar het wordt zo, ik voel mijn gevoel een beetje een rommeltje. Ja, je moet daar de samenhang in aanbrengen. Je moet er toch een begin en een einde aan maken. En ik vind het leuker een boek met een begin en een einde. En het begin was heel duidelijk 45, het einde was 58. Dus dat was ook nog te overzien. Ja. En omdat het beheersarchief was afgegeven, toen heb ik uiteindelijk de behandeling iets meer... Eerst ging het alleen maar over de tewerkstelling. Maar omdat ik hier in het archief ontdekte ik ook het archief van de strafgevangenissen, waar die mijnkampen onder vielen. En dat was zo'n rijk archief, ook nog nooit door iemand bekeken. Ook niet echt geïnventariseerd, maar daar was wel meer aan te doen. En dat was zo'n geweldig compleet archief, dat ik dus veel meer nadruk kon leggen ook op de kampen. En daardoor werd het een veel breder onderwerp. Niet alleen de tewerkstelling in de mijnen en de standpunten van de mijnen, maar ook de behandelingen in de kampen. Ja. En daardoor werd het eigenlijk ook wat ruimer en denk ik ook voor meer mensen interessant. Ja. Want even voor de luisteraar, diegenen die het boek nog niet hebben aangeschaft, heel kort, waar gaat het over? Het gaat over de tewerkstelling van politieke gevangenen in Nederlandse steenkolenmijnen 1945-1958. Het gaat dus om de gevangen genomen foute Nederlanders, die eerst per honderden werden gevangen genomen zonder dat duidelijk was wat ze gedaan hadden. Mensen konden gewoon maar gevangen genomen worden omdat iemand zei, jij hebt iets met een Duitser gedaan. Maar goed, ze werden dus heel erg allemaal opgesloten. Maar op een gegeven moment werd wel bedacht van, we moeten iets met die mensen. Je kunt ze niet maar alleen maar opgesloten laten. Ze moeten beoordeeld worden en rechtspraak overkomen. Nou, dat heeft een aantal jaren geduurd voordat het zover was, dat er tribunalen en bijzondere gerechtshoven kwamen. Ja. Op grond daarvan zaten dus heel veel mensen in kampen vast. Dat was de enerzijds. Het andere probleem was dat er na de oorlog een ontzettend groot kolentekort was. Ja. De kolen waren nodig niet alleen om huizen te verwarmen, maar ook om de energie. Dus om machines te laten draaien. De economie terug. Dus dat was een ontzettende grote noodzaak. Ja. En dat zag de regering ook in. En toen werd dus gezegd van, hier heb je mensen die gevangen zitten. Ja. In eerste instantie waren dat bij de Willem Sophia echt allemaal mijnwerkers, die dus altijd onder de grond hadden gezeten. En daar heb je een mijn waar grote behoefte is aan mijnwerkers. Waarom koppel je die twee niet? 1 en 1 is 2. En zo is het ook gebeurd. En zoals ik in mijn eerste artikel al zei, eerst voorlopig in alle stilte, want het militair gezag was er eigenlijk tegen. Dat kon je niet doen. Ze dachten dat het een soort dwangarbeid was. Bovendien, misschien wilden die vrije mijnwerkers er wel niet mee samenwerken. Maar goed, de nood was te hoog dat ze toch ertoe overgingen. En dus in Spekholzheide was de eerste in 45. 46 zijn er een paar kleintjes niet kleintjes, maar andere bijgekomen. Mm-hmm. En vanaf juli 46... alle mijnen deden daaraan mee. Ja, en dan heeft het systeem 12 jaar lang blijven bestaan. Ja, en dan een behoorlijke periode. Het is echt een grote periode. Alleen niet zo lang. Die eerste jaren zaten er dus heel veel in die mijnen. Maar vanaf de jaren 50 helemaal niet. Het gaat er om een paar honderd. En dan over die verschillende mijnen. Dan was er structureel heel weinig. Ja. Maar het werken was dus niet deel van een straf? Nee.
Dat is dus absoluut... Ja, dat is vaak de verwarring die... Ja, want dat dacht ik ook toen ik begon. Mijn vooroordeel was, het is dwangarbeid. En punt 2, ze krijgen strafvermindering als ze daar gaan werken, als beloning. Ja. Beide klopten niet. Okay. Ze deden vrijwillig het werk in de mijnen. Toen ze veroordeeld waren, hadden ze de keuze, en ook daarvoor al, van blijf ik zitten in dat kamp, ga ik niksen, of ga ik onder de grond werken. En als ik onder de grond werk, dan kregen ze gewoon loon. Ja. Ze kregen het niet zelf in handen, dat was voor hun gezin, dat was wel heel bureaucratisch allemaal, maar uiteindelijk, het gezin kreeg het geld. Dat had weer als voordeel dat die gezinnen niet onder de bijstand hoefden te vallen, dus niet op de liefdadigheid vervielen. En ze maakten zichzelf nuttig. En als ze geen kinderen hadden of geen vrouwen en kinderen en ook geen ouders te onderhouden, dan gewoon alleenstaand waren, dan kregen ze na afloop van, als ze ontslagen waren, kregen ze dat zak met geld mee. Ja, dan heb je meteen wat startkapitaal om je leven terug op te bouwen. Ja, dus dat was eigenlijk een heel goed iets. En het voordeel was dat ze dus nuttig bezig waren. En ze deden ook iets voor de maatschappij. En heel veel gevangenen hebben dat ook wel als zodanige ervaren. Ja, want dat is de andere kant die je zegt. Hè? Het is enerzijds natuurlijk vanuit de kant van de mijnen. Ja. Maar je bent er ook in geslaagd om iets meer te weten te komen op de kant van die mensen die daar feitelijk te werk gesteld waren. Ja. En ik heb het natuurlijk vooral van de beleidskant gezien. Want in die strafgevangenissen, daar zitten natuurlijk directeuren die verantwoording moeten afleggen aan de minister en noem maar op. De minister van Justitie. Dus je ziet vooral de beleidskant. Maar er werden ook straffen uitgedeeld en weet ik wat. En dan de directeur die moest daar weer over oordelen. En nou, er werd streng gecensureerd op brieven. Ze mochten maar 1 keer per maand 1 velletje naar hun familie sturen. En dat werd gecensureerd, want je mocht natuurlijk niet zeggen, het is hier verschrikkelijk. Ja. Dan werd die brief niet verstuurd. Dus er zaten alleen maar koetjes en kalfjes in. Mm-hmm. En dan 1 keer per maand mochten ze ook weer een antwoord terugkrijgen. Werd ook weer bekeken. Nou, dat vonden ze natuurlijk allemaal niet leuk. Dus ondergronds gingen er handeltjes, illegale handel, dat noemden ze de zwarte brieven. Dan nam een vrije mijnwerker nam die brief mee en postte die en omgekeerd gebeurde het ook. Maar door die gecensureerde brieven, die werden dus achtergehouden, die zitten dus ook gewoon in het archief. Oh kijk, prachtig. Dan krijg je dus ook een inkijkje van wat er toen gebeurde. En dat iemand zei, het is hier helemaal niks. En ik zat liever in de strafgevangenis in Leeuwarden, terwijl dat een hele strenge straf. Want ik voel me hier helemaal niet thuis. Nou, dat gebeurde dus. Dus dat vond ik wel heel mooi om te zien eigenlijk. Ja. Ze werken daar soms voor meerdere jaren. En in het begin zei je al iets, hoe werd dat ervaren door de vrije mijnarbeiders? Was er een soort van animositeit of was toch vooral een soort van broederschap onder de grond? Broederschap dat is kameraadschap. In het begin werkten ze allemaal in verschillende pijlers. Ze gingen ook op andere tijden. Als de een om 1 uur naar beneden ging de andere groep vrije mijnwerkers een kwartier later. Dus ze kwamen elkaar helemaal niet tegen. Dus het was strikt gescheiden. Alleen de opzichter, dat was dus een vrij iemand, want ze lieten natuurlijk niet een gevangene leiding geven, dat is logisch. Dus een vrije opzichter die daar zelf voor had gekozen, die gaf daar dus leiding aan. En die had dus contact met die mensen. In badlokalen kwamen ze elkaar wel eens tegen, want dan is er ook wel eens een handeltje tussen tabak en zeep. Dat gebeurt natuurlijk altijd. Maar goed, na verloop van tijd, toen de aantallen groter werden, moesten ze ook wel met vrije mijnwerkers samenwerken. En ik heb dus uit interviews uit de jaren 80 gehoord dat je elkaar gewoon nodig had onder de grond. Je kon niet zeggen van, jij bent een NSB, jij bent een rotzak, en daarmee gaan vechten of zo. Want bracht je jezelf ook in gevaar. Ja. Dus ik heb daar niets van gemerkt. Terwijl dus in de literatuur staat heel dat er groot verzet was. En daar ben ik dus eigenlijk niks van tegengekomen. Ja, dat is opmerkelijk. Dat is opmerkelijk, ja. Dus het is een soort vooroordeel dat mensen denken, nou,
Wie wilde nou met een SS'er samenwerken? Maar dat is vanuit het nu gedacht. Ja, en niet vanuit toen. Toen was het, en zeker die 2-3 jaar na de oorlog, waren die mensen er alweer lang vergeten. Het was meer van, we moeten samen zoveel mogelijk kolen naar boven zien te brengen. En op het moment dat die processen beginnen en een aantal komen gewoon vrij, of waarschijnlijk de meeste komen gewoon vrij, zijn er dan veel die toch blijven plakken binnen die mijnbouw? Een deel mocht direct blijven. Dat was zeker in 47, 48 was nog een groot tekort aan mijnwerkers. Dus toen werd al gezegd, als jij zo gauw je vrijkomt, mag je hier komen werken. Ja. Maar dan moesten ze wel aan voorwaarden voldoen. Ze moesten sowieso natuurlijk gezond zijn. Mm-hmm. Maar dan werd ook naar de medearbeiders gekeken of die daarmee akkoord gingen. Er moesten commissies van toezicht, die moesten daarmee akkoord gaan. En dan konden ze meteen als vrije mijnwerker verder gaan. Ja. Later werden die eisen strenger, omdat er minder behoefte was aan dat soort mensen. En dan ging het moeizamer. Maar uit een rapport van 58 blijkt dat 9% van de tewerkgestelden is onder de grond of in de mijnen blijven werken. Oh ja, okay. En dat kwam ook vaak omdat mensen merkten dat als ze weer teruggingen naar het noorden bijvoorbeeld, dat ze niet geaccepteerd werden. Hier in het zuiden werd eerder geaccepteerd dat ze een NSB-verleden hadden. Okay. Dan in het noorden, blijkbaar. Ja. En het heeft, zoals ik het gemerkt heb in de literatuur ook, het heeft ook ermee te maken dat in Zuid-Limburg waren ze al gewend om met allerlei nationaliteiten, allerlei soorten mensen om te gaan. Ja, ja. Onder de grond was je allemaal gelijk, maakt het niet uit. Ja. Het was anderzijds wel voor echtgenotes en kinderen vaak moeilijk om als NSB-kind mee te komen naar het zuiden. Daar werd je wel op aangewezen, maar dat hoeft misschien niet te maken hebben gehad met het NSB-verleden, maar ze spraken een andere taal, waren vaak protestant, terwijl ze hier dialect spraken en katholiek. Dat botste en dat kwam natuurlijk buiten, of bovengronds kwam dat veel meer naar buiten. En ook bij woningtoewijzing en zo. Dus het heeft nog wel heel lang heeft dat zo blijven bestaan. En ik hoor nog wel eens dat mensen zeiden, nou ik wist precies, die in die buurt wonen de NSB'ers. Ja. Maar goed, dat heb ik dus verder niet uitgezocht. Het is een moeilijke bladzijde uit onze geschiedenis om objectief te beschrijven. Ja. Hè? Ik denk dat dat altijd is wat een historicus moet doen. Proberen om de realiteit zo objectief mogelijk weer te geven. Ja. Je hebt natuurlijk ook met familieleden van deze mijnarbeiders gesproken. Nee. Oké. Nee. Helemaal niemand. Want ik weet dat bij jouw boekpresentatie, toen zijn er wel mensen naar voren gekomen die een familieband hadden. Dat was later. Dus nadat mijn proefschrift was verschenen. Het was namelijk zo, dit was al zoveel werk om het te schrijven. Ja, dat en ook in mijn inleiding heb ik gezegd dat ik geen mensen heb geïnterviewd. Omdat de meeste waren natuurlijk hoogbejaarden of al lang overleden. Ja. Dus dan krijg je te maken met kinderen of kleinkinderen. Dat is zoveelste hand worden herinneringen opgehaald. Dat leek me niet verstandig. Ik had een interviews uit 1980 die voor de regionale omroep hier waren opgenomen. En daar zaten 2 oude NSB-mensen zaten erin. Dat heb ik gebruikt. En verder heb ik dat bewust niet gedaan. Ja, want ik wou net zeggen, het moet heel moeilijk zijn om als je mensen persoonlijk kent. Dus dat is eigenlijk een thema dat zelfs... Maar dat is goed natuurlijk, want dan kan je er heel objectief over nadenken. Ja. Daarna ben je die mensen dan wel tegengekomen? Ja, en dat kwam doordat de stukken in het heeft de krant gehaald. De NRC, de Limburgs Dagblad, of de Limburger, de Limburger, in het blad van de universiteit. En ik ben dan geïnterviewd voor L1. Ja. En dat leidde tot heel veel e-mails naar mij van, mijn vader heeft
heeft daar ook gezeten. Hoe moet ik het werk, hoe moet ik dat aanpakken? Maar je mag het tegen niemand vertellen. Ja. Het is er zit nog een grote gevoeligheid. Het is een heel taboe verhaal. Ja. En ik heb die mensen proberen te helpen. Gezegd van je kunt het zus en zo aanpakken. Maar je vindt lang niet altijd alles. Nee, kijk, dat van de Willem Sophia is echt uitzonderlijk. Want van de andere mijnen heb je dit soort registers helemaal niet. Nee. Dus verder ben ik na mijn promotie lezingen gaan geven voor heemkundekringen. En daar kwamen dus mensen op af. En een man die zei in Epen, mijn vader heeft er ook gewerkt. En dat maakte heel veel indruk op de andere mensen die eraan... En die zei, ik schaam me er ook niet voor, want ik heb dat niet gedaan. Ja, het is mijn vader, het is niet mijn besluit. En toen dacht ik van, als die handelseditie uitkomt, dat is dus dit mooie boek, dan bij de presentatie hoop ik dat aan hem te kunnen aanbieden. Ja. En dat is dus ook gelukt. En dat vond ik echt heel fijn. Ja. Dat is net het interessante aan dit soort van thema's, die zeker beladen zijn. Maar tegelijkertijd willen mensen toch weten hoe het allemaal in zijn werk ging en hoe het nu net zat. Hè? Al is het maar om een beeld te krijgen van, een normale werkdag, hoe zag dat er dan uit? Hoe werden ze behandeld? Want vaak het verhaal daarna kennen ze wel. Ja. Uiteindelijk komen die mensen vrij, ze gaan misschien zich herhuisvesten. Maar het verhaal van wat gebeurde er dan in die mijnen zelf, dat is vaak niet gekend. En dan zullen de mensen die er als arbeider hebben gezeten ook niet echt verteld hebben waarschijnlijk aan het familie. Nee, want dat merk ik ook bij die lezingen, dat allerlei mensen zeggen, goh, daar wist ik niks van. Terwijl mijn vader, mijn opa, mijn ooms, ze hebben allemaal in de mijnen gewerkt, maar ze hebben me nog nooit over verteld dat het gebeurd is. Ja, en toch is het gebeurd. Ja. En sommige mensen die vonden het zelfs gek, dat die zeiden, niemand heeft erover verteld, hoe weet jij dat dan? Ik zeg, daar zijn allemaal schriftelijke nalatenschappen van. Dat is gewoon aantoonbaar dat het wel gebeurd is. Ja. Dan zitten ze je echt met grote ogen aan te kijken. Nou, plus dan dat ze dan tegen mij zeggen van, hoe kom je er zelf op? Heeft misschien jouw vader... Ja, dat zeggen ze niet expliciet. Dus pas als je er wat dieper op ingaat, soms ook achteraf tussendoor van, had jij misschien zelf een vader die daar werkte? Ja. Nou, dat is absoluut niet waar, want mijn ouders die kwamen uit het noorden. Een heel andere regio. Een hele andere regio waren boerenmensen, dus het was totaal niet aan de orde. En In welke mate denk je dat het op die manier als onderzoek ook kan bijdragen aan een soort van maatschappelijk verwerkingsproces van die gedeelde trauma's? Ik denk dat het heel goed is, want ook afgelopen in mei is het geloof ik dat die persoonskaarten van AZL. Van AZL, dat was indrukwekkend. Hoe mensen daar op afkwamen, hoe fijn ze het vinden dat er één stukje van hun verleden is. Dat ze hun naam van hun vader zien, van hun oom. En ik heb dat hier zelf meegemaakt. Ik vond het indrukwekkend, ook ontroerend. En dan dat sommige mensen dan opeens zagen, er stond op de achterkant toevallig NSB. En dat wisten ze soms helemaal niet. Ja. En die werden dan naar mij toegebracht. En dat vond ik ontroerende momenten. Ja. En dat ze zeiden van, ik ben de eerste tegen wie ik het zeg. Of mijn man zegt van, ik moet er niet op ingaan. Maar ik wil het nu weten wat er gebeurd is. Ja, er hing altijd een boze wolk boven mij. En ze waren daar dus heel blij. En dat heeft mij heel erg getroffen. Dat was ik, toen ik in 2016 begon, had ik me dat totaal niet gerealiseerd. Ja, het is een soort van louteringsproces door het te confronteren. Ja. Het kan een onaangenaam stukje van je eigen familiegeschiedenis ook zijn, dat natuurlijk inhaakt op die veel grotere geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog en alles wat eruit gevolgd is. En dat is waarom ik soms een beetje meewarig kijk naar dat afblokken van die documenten vanuit privacy-oogpunt of zeggen, dat is een heel gevoelig onderwerp, denk ik, dat kan wel zijn, maar er zit ook heel veel maatschappelijke genezingskracht in het net wel te confronteren. Ja. En dat betekent nog niet dat je alle namen online hoeft te zetten, maar het feit dat je er onderzoek naar kan doen en kan blootleggen, wat was het, hoe zat het in elkaar, wat is hier fictie en wat is realiteit. Hè? Het verzet tegen het samenwerken met deze mensen versus in de realiteit zie je daar heel weinig van, alleszins voor zover dat de bronnen ons daar toelichting over geven.
Dat is wel heel krachtig en dat maakt het wel jammer dat de overheid soms beslist om sommige dingen hermetisch af te sluiten. Het is echt, vooral van DSM, dat is eigenlijk ongehoord, omdat het eigenlijk een Rijksarchief is. Ja. Het was dus gevormd in de periode dat het staatsmijnen waren. Ja. Dus die hadden al lang vrijgegeven kunnen worden. Ik bedoel, onder voorwaarden. Ik mocht ook de archieven van de strafgevangenissen inzien, op voorwaarde dat ik niet iets naar buiten bracht. Dat heb ik ook niet gedaan, want dat is ook heel makkelijk. Je kunt best iets beschrijven zonder dat je... naam en toenaam. Ja, dus dat was helemaal geen probleem. Ja. En dat had ik ook zo willen tekenen. Dus... ja, ik snap het nog steeds niet. Ja, maar goed. Ik heb de indruk dat bedrijven soms net iets te veel denken vanuit hun eigen juridische kaders. En liability noemen ze dat dan met een Engelstalig woord. En welke gevoeligheden zijn er en welke risico's zijn er. Terwijl dat voor zeker historische archieven toch meestal een pak minder is. Mensen hebben veel meer afstand en je kan prima als onderzoeker zeker vanuit een soort van globaal beeld iets bespreken zonder dat je specifieke namen hoeft te noemen. Ja. En zeker als het rechtsopvolgers zijn van instanties waar dat voor de rest weinig overlap mee is, dan en het werkt juist ook averechts, want heel veel mensen aan wie ik dat verteld heb, die zeggen dan, ze hebben vast iets te verbergen. Ja. Terwijl dat waarschijnlijk helemaal niet zo is. Ja. Maar goed, ik weet het niet. Ja, en gebrek aan transparantie kan dan lijken alsof ze moedwillig iets willen achterhouden, terwijl dat waarschijnlijk helemaal niet dat is. Waarschijnlijk helemaal niet zo. Ja, maar goed, je weet het van tevoren niet. Nee, maar dus, het was dus eerst een ongeluk dat ik daar niet in mocht. Maar achteraf gezien, denk ik, is het evenwichtig geworden, omdat ik nu meer beide kanten kon bekijken. En dat heeft heel goed gewerkt. Ja. Wat zijn de belangrijkste bevindingen die je dan als onderzoeker gehaald hebt uit dit hele promotietraject en dit hele onderzoek? Welke nieuwe dingen zijn er naar voren gekomen? Nou, dat het geen dwangarbeid was, dat het vrijwillig was. Dat ze ook geen strafvermindering kregen, omdat ze in de mijnen werken. Ja. Dat stond los van, dus ze mochten in de mijnen werken, maar hoefden niet in de mijnen te werken. Dus er werd straf opgelegd, zo van 3 jaar moet je erin zitten. Je mocht die tijd in de mijnen werken. En dan na die 3 jaar was je vrij. Ja. Je kreeg strafvermindering doordat er op een gegeven moment gratiegolven zijn geweest. In 1948 kwam er een grote gratiegolf, omdat koningin Wilhelmina die trad af en Juliana werd nieuwe koningin. En dan is het gebruikelijk dat er een gegratieerd wordt. En dat eerst dachten ze dat niet te doen voor de tewerkgestelde. Maar uiteindelijk hebben ze gezegd, ja, waarom niet? Iedereen moet dat doen. En behalve als je je heel slecht had gedragen in de mijn. Dan ging dat niet door. Ja. Maar de grote hoop der gold. Dus je kreeg dan strafvermindering maximaal 1 jaar. Nou, daar zijn dus heel veel mensen daar dus door eerder weggegaan. Maar dat had niks met de mijnen te maken. Ja. En later was er weer een strafvermindering omdat ze jong waren toen ze in de WA gingen. Nou, dat was ook logisch. Gingen de jonkies er weer uit en zo. Elke keer was er wel weer een nieuwe reden. Ja. Maar dat werd dus niet gekoppeld omdat ze in de mijnen werken. Dat kon dus ook gebeuren als ze in de strafgevangenis in Leeuwarden zaten. Ja, dus het was heel apart. Het is vooral interessant om te zien hoe dat je toch, en dat doen we heel vaak vanuit de maatschappij, hè? Je gaat vanuit je eigen beeld dingen projecteren op dat verleden, dwangarbeid. En als ze er zouden werken, dan zullen ze ook wel positieve gevolgen. Dus minder straf. Maar dat blijkt dus helemaal niet het geval te zijn. Nee, en dat vond ik wel leuk om te merken. Ik bedoel, je gaat met een bepaald beeld, begin je aan zo'n onderzoek, maar dat brokkelt dan af. En dan denk je, dat kan dus ook zo zijn. Oh, dat is apart. En dan ga je het weer heel anders bekijken. Dus het is niet iets wat je van A tot Z precies kunt uitschrijven. Het gaat helemaal met allerlei omwegen en dan komt het tot een resultaat. Ja. Ik weet dat je heel lang hebt nagedacht over de cover van zowel het boek als je dissertatie. Ik vind het ook een heel sprekende foto. Ik weet niet of mensen het kunnen zien, we kunnen het nog altijd apart bijvoegen. Wat zie ik hier? Want als ik dit zo zie, dan zie ik mensen die uit een strafkamp komen die ergens naartoe geleid worden. Ze komen uit de Emma, staatsmijn Emma, en gaan onder begeleiding, want je ziet dus mensen met een geweer om, gaan ze terug naar het kamp.
En dat is dus het verschil met gewone mijnwerkers. Schone mijnwerkers, die gingen dus gewoon als deze man op de fiets of naar huis vrij. Zij waren dus niet vrij, want ze moesten onder begeleiding, gingen ze naar het kamp en dan gingen ze weer achter prikkeldraad. En dan, als ze uitgeslapen waren, of na een paar uur vrij, dan gingen ze weer onder begeleiding weer naar het kamp, naar de mijn terug. Naar de mijn terug, want hoe zag hun werkdag eruit? Of misschien hun werkweek? Dat is, ze hadden gewoon een 6-daagse werkweek, dus van maandag tot en met zaterdagmiddag. Ze hadden zaterdagmiddag vrij en zondag hadden ze vrij, net als de gewone mijnwerkers. Er waren wel schichten, dus nacht- en dagdiensten. Okay. Dus sommigen die gingen om 11 uur 's avonds. Ja, dat verschilde van mijn tot mijn. En die kwamen in de loop van de dag dan vrij en dan de anderen die gingen. Dus het was een vol continu bedrijf. Ja. En dan, als ze in die kampen zaten, zeker de moderne kampen vanaf 47, daar waren allerlei activiteiten. Dus het was ook bedoeld als resocialisering. Dat de mensen weer leerden gewoon terug te keren in de maatschappij. Want als mensen kamp horen in de context van Wereldoorlog 2, dan denken ze aan een krijgsgevangenenkamp. Dat was het niet. Dat was het niet. Ze zaten gewoon gevangen. Maar omdat de gevangenissen te klein waren, moesten er speciale kampen komen. En dat waren soms stenen gebouwen, soms waren het houten barakken. Mm-hmm. Maar daar zaten ze, er waren gemeenschappelijke zalen waar ze sliepen. Er waren gemeenschappelijke eettafels en er werd voor hun gekookt. Ze moesten het eten komen ophalen in grote gamellen. In het begin was het zelfs zo streng dat de kampcommandant, heette nog kampcommandant, dat die eerst voorproefde of het wel goed was. Okay. En dan ging het dan door. De eerste tijd was het heel streng. Moesten ze bijvoorbeeld ook gaan opstaan. Als een kampcommandant binnen was, moesten ze recht gaan staan. Nog net niet salueren, maar goed, heel militaristisch. Ja. En later werd het allemaal minder. En toen werden ze ook in gelegenheid gesteld om zich te ontwikkelen. Ze mochten boeken lezen, er was een bibliotheek. Er was natuurlijk wel gecensureerd. Mein Kampf zou je dus ongetwijfeld niet kunnen lezen. Nee. Maar streekromans en haarvankjes en thrillers, dat mocht allemaal. Die bibliotheken werden ook weer beheerd door gevangenen. Ze mochten ook vooral zingen, want zingen, dat maakte de mensen vrij en blij. En er werden koren opgericht en die koren die zongen die met Kerstmis, hele mooie missen. Ze traden ook op met revues, er werden cabarets opgericht, er werden weer allemaal mooi uitgetekend, er werden uitnodigingen verstuurd naar de directie. Het was één groot creatief iets, daar mochten ze zelf in. Verder werd er gesport, heel veel gevoetbald. En er waren competities tussen de kampen onderling. De zwaluwen tegen de meeuw of zo. Ja. Nou ja, dat was allemaal geweldig. Er was ook een krantje, Dienende Arbeid, waarin dan verslagen weer staan. En ja, in het begin lijkt het meer een soort schoolblad. Maar goed, het was duidelijk bedoeld allemaal ter verheffing. Ja. En toneel werd er gedaan, van alles. En films. Filmvoorstellingen. Ja. En als ik mij probeer een beeld te vormen van het profiel van iemand die hier opgesloten zit, dan is dat heel divers. Ja, het varieerde van een ongeschoold iemand tot een directeur, tot een arts. Er zaten ook artsen gevangen, die mochten dus wel hun beroep uitoefenen als arts. Van het Binnenkamp. Okay. Mensen die interesse hebben in waar dat die kampen gestaan hebben, zijn er nog bewaard van gebleven, de stenen gebouwen? Nee, het enige wat nog zichtbaar is het Sint-Ignatius College in Valkenburg. Mm-hmm. Dat was een beroemd college van de Jezuïeten. Dat is in de oorlog was dat een Rijksschule voor jongens. Daarna is het een ziekenhuis voor de bevrijders geweest en daarna een deteneringskamp. Okay. En daar zaten dus SS'ers vast die in de mijnen wilden werken. En soms wel 1600 bij elkaar. En daarna is het een tijdje leeg gestaan. Toen is het een klooster weer geworden. Nou ja, de Bachman heeft er nog gezeten. En nu is het
al jarenlang staat het leger. De ene projectondernemer naar de andere heeft weer een plan. Ik geloof dat er nu weer appartementen in komen, maar ik weet het gewoon niet. Ik ben een paar jaar geleden was er een Open Monumentendag, ben ik erin geweest. Het is heel erg onderkomen, maar je zag nog wat cellen waar ze gezeten hebben. Ja. Dus dat is nog het enige tastbare, verder helemaal maar de kampen die ooit opgericht zijn, die zijn allemaal... Nee, want het waren allemaal barakken, zijn afgebroken en is allemaal weg. Ja, net als de mijnen weg zijn. Net als de mijnen weg zijn, en dat is meteen ook waarom dat het zo krachtig is voor mensen om toch documentatie te zien. Hè? Toch ergens een familienaam op te zien staan. Het is, denk ik, heeft veel meer impact hier in Nederlands Limburg nog dan in Belgisch Limburg. Ja. Waar je veel meer van dat patrimonium, die gebouwen en mijnschachten nog gewoon ziet staan. Ja. En dat maakt het ook zo noodzakelijk dat die archieven die er wel zijn, eigenlijk gewoon ter beschikking gesteld worden. Op zijn minst voor academisch onderzoek. Omdat je dan toch gebonden bent aan bepaalde plichten om er onderzoek mee te mogen doen. Ja. Ik begrijp dat ze het misschien niet ter beschikking willen stellen aan iedereen die uit hobby er onderzoek naar wil doen. Ja. Omdat die deontologie toch net iets anders ligt ten opzichte van iemand die er echt academisch mee bezig is. Ja. Zijn er nog vervolgonderzoeken die je nu wilt ontplooien, of is hiermee je ei volledig gelegd? Nou, voorlopig is wel het ei gelegd. Het is... in het jaarboek van het Limburgs Geschied- en Oudheidkundig Genootschap is een artikel geschreven over, ook een onderdeel uit dit proefschrift, over de niet bona fide Duitsers. Er zaten namelijk ook Duitsers, moesten in de mijnen werken. Ja. Duitsers die voor de oorlog hier al gewoon werkten als mijnwerker. Er was veel grensarbeid. Ja, en die werden meteen ontslagen in 1944... omdat ze Duitser waren. Verder, ook al hadden ze niks verkeerd gedaan, ze werden ontslagen. Vanwege nood aan mijnwerkers mochten ze er wel weer terugkomen. Maar dan kregen ze 10% salaris minder. Oké, dat wel. Dat was, en dat was bij de gewone niet het geval? Nee, dus in zoverre waren ze dus slechter af. Alleen, ze mochten wel 's avonds naar huis. Ze waren natuurlijk niet gevangen. Ja. Maar ze mochten niet in de mijnen werken waar ze altijd gewerkt hadden. Okay. En ze moesten dus ze wilden graag bona fide verklaard worden. Dus dat ze dus goed waren geweest tijdens de oorlog. Dat ze niet de vlag hadden uitgehangen op de verjaardag van Hitler. Ja. Dat de kinderen niet naar de Reichsschule waren gegaan. Ja. Nou, dat is natuurlijk moeilijk aan te tonen. Maar goed, in 1949 was het allemaal weer wat afgezwakt. En toen werden ze weer gelijkgesteld. Ja. Dus het was een heel speciaal iets. Nou, verder werkte er nog Indië-weigeraars. Mensen die niet naar Indië wilden voor de politionele acties. Die werden gevangen genomen. En op een gegeven moment werd aan hun ook gevraagd van... jullie mogen ook in de mijnen gaan werken. Okay. En dat heeft een deel ook gedaan. Maar dat is niet zo'n groot aantal geweest. Dus het waren... Misschien dat ik daar nog eens wat mee ga doen. Maar voorlopig even niks. Ik vind nog wel leuk die lezingen. Daar ben ik nog steeds mee bezig. Ja, en ik merk dat het heel erg leeft. Want pas heeft nog weer een stukje in de Limburg gestaan over de laatste Koempel. Er komt een documentaire serie van andere tijden op de televisie. Nou, het rolt maar door. Ja, het is een heel tot de verbeelding sprekend onderwerp. Hè? Dat maakt het heel krachtig. Het zijn hele krachtige verhalen sowieso. Het is een hele duistere bladzijde uit onze geschiedenis die dan een vervolg krijgt in dit soort van tewerkstelling. Dus het is interessant op heel veel verschillende niveaus. Ik vraag me echt af hoeveel onderzoek dat hier nog naar kan gebeuren. Want ik denk dat er nog heel veel mogelijk is, zolang dat er maar toegang is tot de toegang. Kijk, dat beheersarchief, dat moet ooit toegang. Dus dat geeft misschien een totaal ander beeld. Ik weet het niet. Wat ook heel leuk is, dat archief van de Willem Sophia, toen ik dat deed, was het nog niet geïnventariseerd. Intussen wel. Dus daar kunnen mensen weer heel veel nieuwe dingen mee doen. En dat is zo belangrijk dat het geïnventariseerd is. Ja. Want dan kun je zien, dat zit erin. God, dat is misschien leuk voor mij. En En ook die persoonskaarten. Er zijn nog zoveel mogelijkheden met die mijnen. Het systeem dat jij beschrijft stopt in 1958. Ja.
het wordt gewoon formeel... Ja, er zaten gewoon geen mijnwerkers meer in. Dus okay. Op het laatst waren er nog 12 en in 58 nog 1 en toen was het afgelopen. En toen kwam die minister om het plechtig een einde aan te maken. Van de gezamenlijke mijnen kregen een prachtige Delftsblauwe schotel ter herinnering aan de samenwerking. Ja. En dat werd ergens opgehangen en is sindsdien zoek. Oh. Dus alleen maar een foto van en de tijdschrift in 1958. En dat was het einde van de samenwerking. En op het moment dat er nog maar 12 waren, was er dan nog een kamp actief voor alleen die 12? Ja, want de laatste mijn, waar ze het hoogtepunt dat ze in alle mijnen werkten, was in 46, 47. Ja. Maar in 52 was het alleen nog maar in de Julia. Oh. En daar waren ze dan geconcentreerd. En dat werd minder en minder en minder. En op een gegeven moment, ja, dan zaten ze nog wel in een soort gevangenis. Maar ze mochten zelf al naar de mijn toe lopen. Ja, ik kan me voorstellen. Dat is ook het interessante natuurlijk aan dit soort van systeem, dat dan toch wel best een poos blijft bestaan. Dus die spanningsboog, die lost dan in het begin, en dat zie je ook op die foto nog. En in het begin moeten ze nog net niet de kampcommandant groeten. Is het nog heel militaristisch en dan gaat ze nog heel streng. En ik kan me heel goed voorstellen dat na een aantal jaren hebben ze ook zoiets van, weet je. En dan zijn er ook verlofregelingen, want dat hebben we nog niet behandeld. Het leuke verlofcentrum, dat was het nieuwste van het nieuwste. Okay. Dat de gevangenen hadden dus geen recht op verlof. Terwijl de gewone mijnwerkers na de oorlog recht hadden op 1 week. En later werd er 2 weken vakantie betaald. Hè? Ja. En dat hadden die gevangenen niet. En dat vonden ze eigenlijk niet rechtvaardig. De directies vonden dat niet rechtvaardig. En die hebben dus gezegd, het zou redelijk zijn als je 6 maanden onder de grond hebt gewerkt, dat je dan 3 dagen verlof krijgt. Ja. Maar dat verlof, dan mag je niet zomaar naar huis. Je mocht naar huis tijdelijk als je binnen 6 maanden vrij zou komen. Ja, okay. Omdat je straf was afgelopen. Ja. Maar als dat nog niet zo het geval was, dan mocht je op verlof in kamp de Passaard. Er was een speciaal deel, hadden ze afgeschermd. Daar zaten mooie kleedjes op tafel. Ze kregen echte kopjes en schoteltjes in plaats van kroezen. En dus echt net. Ja. En ze mochten naar de radio luisteren. Ze mochten bezoek ontvangen. Ze mochten wandelen in de tuin. Ze mochten wandelen onder begeleiding natuurlijk in het Limburgse land. En ze mochten een dag naar Maastricht of naar Heerlen met de bus onder begeleiding. Nou, dat was dus 3 dagen lang leven de lol. Ze kregen ook dan echt lekkerder eten. Ja, en dan konden ze er weer tegenaan. Ja, en dat heeft geduurd tot 51. Toen is dat dus ook afgeschaft. Omdat die verlofregelingen toen al beter waren. Dan mochten ze al vaker naar huis of meer bezoek krijgen. Dus het gevangeniswezen was inmiddels ook gemoderniseerd. Ja. Zijn ze ooit tot regeling gekomen waarbij dat ze alleen maar hoefden te overnachten in de kampen? Dat is in sommige open... dat is niet in de mijnkampen geweest. Okay. Nee. Ja. Want dat is een regeling die ik me nog wel zou kunnen voorstellen. Dat ze hun maar werk dat is doen, later. Ja. Een tijd echt vrij krijgen en zich dan 's avonds rond 1 of 9 moeten melden. Maar dat is geloof ik nu ook nog wel. Dat is open gevangenissen, maar dat is vooral voor jongeren en alles. Oh ja, okay. Dat is een heel ander chapiter. Jongen. Ja, het is opmerkelijk, hè? Ze hebben dan een soort van vakantiekamp, maar het is de directie die op de prop komt met het voorstel. Dat is best opmerkelijk. Ja. Niet vanuit de vakbond, echt vanuit de directie die dan... Vanuit de directie, die vonden dat eigenlijk wel redelijk. Ja, dus dat hoorde bij de... Ook om mensen weer te laten wennen aan thuis. Ja. Ze mochten dus naar huis... Maar dat ging dan wel onder toezicht. Ja. En ze moesten verklaren dat ze niet naar de hoeren gingen. En dat ze wel naar hun eigen echtgenoten gingen. En ze kregen iets geld mee. Ze mochten niet naar andere mensen op bezoek. Ik bedoel, dat was allemaal heel streng. Ja. En als ze dat niet deden of niet dan was de straf heel erg. Want bijvoorbeeld ook als ze dus tijdens dat verlof... dat ze met de bus naar Maastricht gingen en eentje die zonderde zich af. Dan werd meteen de hele groep gestraft en dan ging het niet meer door.
Okay. Dus dat was allemaal... En daar werden ze ook streng over onderhouden. Dus het was niet vrijheid, blijheid. Nee. Want ben je in je bronnen iets tegengekomen van mensen die ontsnapt zijn uit een kamp en Ja, verdwenen? Ja, er zijn er verschillende geweest. De douane of de marechaussee heeft wel eens gezegd dat de spuigaten uitliep. Nou, die directeur van die strafvervanger heeft allemaal die cijfers. Die zijn nou, valt er wel mee, 5 over 4 jaar tijd. Ja. Dat kun je niet, ja. Dus die heeft het allemaal wat... maar zeker in het begin is het voorgekomen... omdat ze toen ook nog bovengronds mochten werken. Okay. En dan waren op die grote mijnterreinen... kon je onmogelijk toezicht houden. Dus daar zijn er wel eens mensen ontsnapt... maar die zijn ook wel weer gepakt. En dan, als ze gepakt werden... mochten ze nooit meer in de mijnen werken. Dan gingen ze meteen terug naar een echte strafgevangenis. Dus nee, dat was niet echt leuk. Ja. Maar ja, er is in elk geval, op een gegeven moment heb ik gezien, dan ontdekt de officier van justitie hier, die pakken ze iemand op en die moeten ze eigenlijk afleveren aan een mijnkamp. Maar die kampen die bestaan helemaal niet meer. Wat moet ik met die man? Ja, geweldig. Nou ja, dus daar hebben ze natuurlijk wel een oplossing voor gevonden. Ja, maar goed, in elk geval, het zijn niet kolossale aantallen geweest. Ja. Okay. Ja, interessant. Ja, en zoals je zegt, misschien is er met die Indiëgangers nog wel iets te doen, al zijn degenen die geweigerd hebben. Ja, dat kan. Al is dat maar een relatief kleine groep geweest. Koester je ergens nog hoop dat die archieven die onder beheer van DSM zitten, toch ter beschikking worden gesteld? Ja, ik heb het met de huidige Rijksarchivaris over. Ze zijn ermee in onderhandeling, maar ja. Okay. Ik bedoel, het is aan hun. Het is, het blijft iets heel geks. Ja. Wel, misschien aan te bevelen dat ze jouw boek eens lezen, om te kijken hoe het vorm krijgt. Hè? Ja. Dat ze zich al meteen een pak minder zorgen maken. Ja. En ook eens kijken naar de zeer royale media-aandacht die je onderzoek toch heeft gekregen. Ja, eigenlijk altijd in positieve zin. Ja, dat heeft me heel erg verbaasd. Dat zo leeft. En ik word er nog steeds op aangesproken. Op mensen mailen me nog. Ja. En ja, dat vind ik allemaal heel leuk. Tuurlijk, het is bijvangst waar ik totaal niet op gerekend had. Ik dacht gewoon, ik ga promoveren en daarna zie ik wel weer verder. Nou, en meteen ook een oproep aan mensen die toch na hun pensioen nog het onderzoek willen induiken. Lijkt me de moeite waard. Ja, en het is zo ontzettend leuk. Ook alle medewerkingen die je krijgt. Je krijgt weer collega's. Dat heb ik vooral ook gevoeld. Het was gewoon mijn werk. Ik ging hier naartoe en koffie drinken met die lunchen. En ja, je hebt daar allemaal weer nieuwe contacten door opgedaan. Ik heb een heel nieuw leven na mijn pensioen. Ja, heel mooi. Daar ben ik blij om. Ik denk een hele mooie om mee af te sluiten. Oké. Annette, hartelijk dank. Niks te danken. Het was een leuk gesprek. Merci. Ja.